Jejoen de Musical, als ik het goed begrijp. Jejoen de Musical, die gaan we... Klopt, ja. Die gaan we nu krijgen. De musical. Een eenzame musical brother. En een musical sister. Presenteren... Jejoen de Musical. Het verhaal begint 20 jaar geleden. Pajacommando Dimitri Bonting droomt ervan op een dag een echte BV te zijn. Hij smeet een gewiksplan en gaat een kindje kopen in het vrije Afrika. Geboren onder het ritme van de tamtams. Ik heb geen speciaal talenten en ook niet zoveel centen, maar in het leger kan ik wel terecht, ja. Dat is pure logica, nu jonk een kindje halen zonder te betalen. Waar de tamtam roffelt, ja, in diepe Afrika. De Jotse Dimitri wil zijn pasgeboren zoon een toepasselijke naam geven bij zijn blijde intjede in België. Het wordt Jejoen, een heel speciale naam waar de kleine jongen al van in de kleuterklas problemen mee heeft. Mijn naam klinkt misschien wat gek, maar ik heb een spraakgebrek. Mijn eigen klinken als een J. Zing met mij dit liedje mee. 1, 2, 3, jikke tikke tik. Ja, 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 wie ben ik? Is er iemand die al weet hoe ik heet? Ja? Jejoen? Maar nee, het is Jejoen. Kleine jongens worden groot en Jejoen kan niet wachten om de wereld te ontdekken. Als een echte globetrotter vertrekt hij naar een heel ver land, waar er nog veel jongens wonen met speciale namen. Zie je? Nou zie je, dat is het land van mijn dromen. Ik denk dat ik nooit meer naar België terug zal komen. Nou zie je, ik wil hier heel graag blijven. En wie mij nodig heeft moet mij op Facebook schrijven. Maar Dimitri Bonting gaat daar niet mee akkoord. De ex-militair gaat zijn verloren zoon eigenhandig terughalen. En sindsdien is zijn BV-carrière helemaal gelanceerd. Zijn plannetje is gelukt. Hoeja! Ik startte zelf een zaakje op om kindjes te gaan zoeken. Schreef ook een biografie, verkocht al heel veel boeken. En sinds Jejoen terug is, kom ik altijd op tv. Nu nog die kleine vraag krijgen en alles zit weer mij. Jejoen, de musical! De komende 4 jaar elke dag een gratis voorstelling in de gevangenis van Dendermonde. In een regie van Katja Jatsin. En met mij, Jan Schepers, als Jejoen.